Zoals je hem ben ik aan het vliegvisje. Hier in de put van Nederhorst. Een prachtig mooi plakje, dus heel skin wetter. Dus de vorens die als ze wat op wetter lezen zullen, dan zwemmen ze heel gauw naar boven aan. Want als er een mistje op wetter valt en het wetter is goor en troebel, dan zullen ze het langzaam gauw naar de zeren. Dus de kans dat dat vangst in je volle grutter. En je zit er prins heerlijk bij. Ja, dit is een zetel no, op wetter. Ja, vroeger dan kon ik altijd de snoek bezig, dan weer ik een maand aan het snoek bezig en dat weer voor mij een kwartier. Zo hard ging dat om. En nu, ja, het hoeft van mij niet meer deze maand net. Een vorentje en een mooie ruisvoren, nou, daar ben ik hartstikke blij. Maar dat is alleen maar de tik op het triet en nou, die muggie die maken zelf. En daar verleiden ze mij om te vangen en lissen we mooi los. Dus er hoeft niet veel jongens, kind en meisje net. Lekker rustig visje. Maar die tik op het triet. Die tik op het triet, hè, dat tik. Ja, wie vroeger met snoekbeer, ik zei nou, over de groen loeken maar een visje. En dan zeg hé, dat is snoekbeer. Die tik even, hè. Daar wacht ze op. Dan begint jouw hart sneller te kloppen. Nou, de knibbelschieven gaan dan wel een beetje op de del, hè. De knibbelschieven. Maar adrenaline, hè. Maar als je zo'n soort vong heeft, dan... ja, maar daar geniet nog steeds van, ja. Lies beerske. Je moest even op wetter zien, als er een luchtvliegje is, een griesvliegje, moest je weet net maar een zwart vliegje. Dus als er een zwart vliegje is, moest maar een zwart migje. Maar dat maakt je jezelf? Dat maak je zelf. Dat leren we op een club om dat te maken. Er zijn jongens bij die kennen machtig mooi binnen. Nou, dan zitten we een hele groep en dan beginnen we weer met hekje en dan ondergrondje, een beerlichtje, nou, een lichaamke. Er zitten een hele hoop keels bij elkaar om lietse migjes te maken. Ja, mijn glasje bier en dan hebben we een whisky. Dat ben whiskydrinkers, hè, die vliegvisjes. De herstik van de ene kant veren, dat is dit. De anus van de een, daar zit een soort vetklier. En daar gebruiken we die vliegjes voor. Maar dat komt al speciaal uit de anus van een ooi? Ja, rondom de kont. Er zijn een die poetsen veren, maar de vetklier. Dus, en die vjerken die daaromheen zitten, die gebruiken wij dan. En daar binnen we een tufje van en dat bloedt heel mooi wetter lezen. En dan denkt die vis, nou dat is een mooie dikke mig. En dan just die vis wordt aan de oppervlakte azen en dan gaat steeds erbij. Jongen. Dan gaat de knibbelschieven op een del. Dan denk ik, nou pak er hem wel of pak er hem net. We bevinden ons op het Cambuurplein. De Lunato-kermis is aan de gang. Het is de 60ste Lunato-kermis. We zijn in 1951 begonnen. Het is een initiatief van de buurtvereniging in Slinderweest. We zijn uitgegroeid tot een van de grootste kermissen, in ieder geval van Noord-Nederland. En op dit moment zijn wij de beste van Leeuwarden. Ik liek Louis van Gaal wel. Here we go. Move it and jump. Nou, ik kwam hier eens even kijken. Alles onder controle, Jerry? Ja, nog wel. Nou, ik zei net tegen de man, jullie staan hier ook al wat jaren onderaan. Vanaf 1988, al 23 jaar. Ja, mijn ouders al... En die ouders hebben er nog voor staan, ja? 52 jaar met elkaar. Die hebben al 52 jaar, moest nagaan.
wat houdt jouw werk nou in? Ik regel het van A tot Z. Ik zorg dat de exploitanten niet komen. Ik zorg dat de voorzieningen hier allemaal liggen op het tijd. Ik zorg dat het geld binnenkomt, ook belangrijk. Nou hebben we jou eindelijk in een attractie gekregen, maar je gewoon wij willen jou er net in, hè? Nee, ik ben een beetje bang in een attractie. Het geeft me al die fjestende hut en fjestende heeg. Dat zat dan kom ik er net graag meer in. En krijgen we jou echt net zo Kom op, vies? Jean-Paul, Nee. je gaat nog mee. Nee, als die kamer uitgaat ben ik weg. Let's dance, rapido, kom op. Helemaal sneller. Je dwaan de zuiver net eerst naar de zien. Nee man, daar word ik al beroerd van. Maar hoe is dat nou mogelijk? Jou organiseren dit en dan keer je er net door. Ik vind het prachtig om van afstand te zien. Ik hoor er zelf niet meer in. Een zak oliebol, dat is genoeg.